kijken of we een kleine vergelijking kunnen doen met wat soldeertin. Ik heb sinds jaren multicore gebruikt, multicore Loctite 0,7 mm. Hier hoort een rood label op te zitten die er in de loop van de jaren af is gegaan. Veel plezier gebruikt, maar zoals te zien is bijna op. Dus ik heb iets anders besteld. Solder wire 0,8 mm. Niet multicore, maar ik denk ach, het is allebei 60-40, dus gewoon met lood. En als je het zo voelt, is het, ja, voel je al dat het ene, wat het Chinese spul is wat stugger dan het multicore gebeuren. Maar goed, het zegt op zich nog niks. Ik heb daar wat mee gesoldeerd en dat wilde ik even delen. Als ik de multicore doe en ik heb een weerstandje die ik hier in een printje wil solderen en ik zet de bout erop en ik voeg de tint toe, dan vloeit dat netjes, het stolt en het ziet er ja, een beetje glanzend uit. Doe ik hetzelfde met deze soldeer, dan soldeert het, het vloeit en het ziet er iets doffer uit, maar op zich werkt het prima zoals te zien is. Gaan we daarentegen een draadje solderen. Gewoon een stukje, een half kwadraat draad gestript. Dit is met de multicore. Dan vloeit het mooi en het is een mooi glanzend oppervlak. Het vloeit helemaal door de draad heen. Doen we hetzelfde met de Chinese soldeertin. Dan lijkt het net alsof het niet helemaal goed pakt. Nog een beetje tint erbij. Kijk, het puntje is nog niet eens vertint, voor zover het te zien is. Het blijft er een beetje op hangen. Het vloeit niet echt. Ik heb dus op een gegeven moment werkt het wel, zoals je ziet. Maar het pakt niet echt lekker beet. Nog een demonstratietje met een ander draadje. Je zou verwachten dat het er meteen helemaal doorheen trekt, maar dat doet het dus niet. Het werkt op een gegeven moment wel, maar het werkt niet zo lekker als die andere. Dat is dus deze soldeertin, die ik toch wat tegenvallend resultaat vind hebben. Het is wel bruikbaar, maar het werkt niet helemaal lekker ten opzichte van de Loctite Multicore.